Na de sluiting van Christelijke Mavo de Saat in Den Bosch is de gemeente druk dwaande met de invulling van het gebouw. De Wingert Den Bosch neemt de komende 4 weer een gedeelte in gebruik van het oude squallengebouw. Nou, we gaan in dit gebouw van de Saat omdat wij mijn zoon VSO geroepen oerstappen uit het gebouw van een klimmer. En dan gaan we met deze zoon groepen hierheen. De Wingert kampt op dit moment met ruimtetekort. Nou, we hebben een prachtig gebouw hebben wij al een klimmer staan. Dat is een vrij nieuw gebouw, 2011. Maar het is gebouwd voor ongeveer 200 leerlingen. En op dit moment hebben wij zo'n dik 240 leerlingen. En wij knappen gewoon uit de jas. En wij zoeken naast het gebouw een tijdelijke voorziening bouwen. En toen kwamen we op het allerlaatste moment, eigenlijk in diezelfde weken dat wij definitief een go voor de tijdelijke uitbreiding kwam het moment dat de Saat dichtging. En wij dachten, dit is een prachtige kans, want wij komen met VSO-groepen in een heel mooi VO-gebouw, kennen we nou. Ik denk dat we hier een hele mooie toekomst creëren kunnen voor uw VO-leerlingen. We staan volle meer midden in het dorp. Zo de klimmer die zit meer aan de boetekant van het dorp. Een prachtige voorziening voor uw SO-leerlingen, maar voor uw VSO-leerlingen die vooral schakelen met mij. Stage plakken, is dit een volle mooiere voorziening. De gemeente is blij dat de Saat een tijdelijke nieuwe oplossing had. En zult alvast naar de toekomst. Wij zitten nog midden in het afhandelen van de Saat. Triest genoeg natuurlijk, een aderlating voor uw dorpen en omjouwing. Maar ja, we zitten al natuurlijk naar te denken van hoe moet het nou met het gebouw dadelijk, wat moet er weer in, want zo heel vervelend was dat het nog heel skoft leeg staat. En vervolgens kwam er een vraag direct al van de Wingert van nou zouden wij misschien met elkaar er even nog haar kennen of in het gebouw kennen in plaats van uitbreiding ter plekke. We gaan eerst zien heel dan woord van wat is er om voorzieningen en wat kan er nog bij. En is er iets bij wat dan op deze locatie zou kunnen. Het is natuurlijk de centrum van het dorp, hè. Dit is echt een zichtlocatie. Dus we willen echt een heel grote aandacht aan besteden om echt voor de toekomst hier voor iets goeds deel te zetten. Dus net snel even maar wat invullen, maar eerst even goed naar de tekentafel en alle opties en mogelijkheden bezien. Dat kan zelfs gaan tot het voorthelling van het gebouw of tot het gewoon renoveren van het gebouw. Dus alles is hier eigenlijk nog.